Hallo. Voor de meditatievideo ga je zitten in een houding met een rechte rug. En sluit je de ogen om even een half uur volledige aandacht te hebben voor je bestaan. En meditatie is de aandacht voor jezelf om even weer terug te gaan naar te voelen van hier gaat het om, ik leef, ik besta. En het is belangrijk in welke kwaliteit ik besta, hoe ik het leven ervaar. En daarom ga je zitten verlangend naar contact met de waardevolheid van het leven. En dus ook de waardevolheid van jezelf. Je geeft je lichaam over via het bankje of de zithouding waarin je zit aan de aarde die je draagt. Je voegt je weer bij de aarde-energie, bij de moeder. Om er niet los van te zijn, maar juist mee verbonden te zijn. En die energie weer in uitwisseling toe te laten en eraan af te geven wat je niet meer nodig hebt. Voel dat je verlangt om met de echtheid van het bestaan in contact te zijn, met de echtheid van jezelf in contact te zijn. Dat je juist na allerlei omzwervingen in de oppervlakte, die bij het leven horen, je weer even contact wil maken met de essentie. En door je gedragen te laten worden en te rusten op de aarde en die verbinding aan te gaan, zal ook de adem weer tot rust komen. Vind in ieder geval de adem zijn eigen wat rustigere ritme weer, ook meer in verbinding met je bekken en je buik. Door zo te gaan zitten en even weer contact te maken met waar het leven en jezelf werkelijk over gaan, betekent ook dat je even niet meer meedoet met alle uitstapjes en activiteiten in de buitenwereld, maar dat je even contact maakt met je eigen bestaan. En dat niet meer meedoen, dat is in eerste instantie goed voelbaar. Door gedachten die er zijn, niet meer te volgen. Maar gedachten als bewegingjes in je brein meer en meer te laten komen te rusten op de bodem van dat brein. Dat betekent niet dat je gedachten plat drukt, want elke vorm van druk verhoogt de mentale activiteit. Maar het betekent dat je ze laat komen te liggen. Zodat je over een enorme ruimte uitkomt te kijken als de gedachten gaan liggen. En de ruimte van je bewustzijn en brein niet meer gevuld is met beweging van gedachten, maar dat er ruimte in kan ontstaan waar je overheen kunt kijken, waar je de ruimtelijkheid van ontdekt, nu de gedachten van jou mogen gaan liggen. Als sneeuw die je na de sneeuwbui laat rusten. En over de mooie besneeuwde ruimte heen kunt kijken. De eerste fase van de meditatie gaat altijd over het weer ruimtelijk laten worden van je brein, van je bewustzijn.
Als tegenoverstelling van alle vernauwing die een gedachte je kan geven. Voel je dan weer de immense ruimte waarin alle gedachten zouden kunnen plaatsvinden, maar ook kunnen liggen. En dat er een immense ruimte in je bewustzijn is. En die ruimte mag je beleven. Die ruimte mag je voelen. Die ruimte mag je ook zien als je dat beter bevalt, maar wel met gevoel. En doordat de gedachten mogen liggen, ontstaat er een ander soort sensitiviteit in je nek en achterhoofd en in je voorhoofd en gezicht. En ook rondom de kruin en de schedel wordt het zachter. Het hoofd als een gebied van ruimte. En als er ook maar iets weer wil gaan bewegen, geef je het gewoon de ruimte om te gaan liggen. Het mag blijven liggen. Niets is interessant, behalve de ruimte, die vrijkomt als gedachten mogen liggen. En eventueel zou je als een mantra de woorden kunnen zeggen als er een gedachte op wil staan. Oh, ga maar liggen. Het is niet nodig. Rust maar uit. Maar terwijl de gedachten mogen rusten, ben jij degene die van de ruimte die dan ontstaat geniet. Je wenst de gedachten te laten rusten, zodat je van de ruimte kunt genieten. De ruimte in je bewustzijn, de ruimte in je brein. En alle verzachtingen dat dat met zich meebrengt. En je laat dat vanzelf doorwerken op je adem, op je lichaam en op de gedragenheid. Ga maar liggen, laat maar. Ga maar liggen. Ik geniet van de ruimte als ik over je heen kan kijken. Voor alle gedachten. Over het hele veld van gedachten. Over de hele woestijn van gedachten. Over alle sneeuwvelden heen kan kijken. Ik kan voelen wat voor ruimte daar is. Als dat wat ruimtelijker is geworden, dan voel je de ruimte van je borst en hart. Ook daar kunnen veel emoties zijn, die net als de gedachten de boel vullen, bezighouden, in beweging houden. Maar ook hier mag je tegen de gevoelens zeggen, ga maar liggen. Rust maar uit. Want als jullie allemaal gaan liggen, kan ik over jullie heen tot in de diepte van mijn ziel en de liefde kijken.
als een zon die in de verte opkomt, die ik pas zie als jullie emoties allemaal gaan liggen. Ik gebied jullie niet te liggen, maar ik vraag jullie om uit te rusten. En mensen die met de luide being meditatie vertrouwd zijn, kunnen de hoge mantra gebruiken. Om steeds dieper de openheid en het opkomen van de innerlijke zon te gaan voelen en te vieren. Maar hoe dan ook gaat het in deze fase van de meditatie om dat de emoties mogen gaan liggen. En je daardoor een heldere, open, grootse, doorkijkende ruimte krijgt. Om in contact te komen met je ziel als opkomende zon, met de liefde als de kleuren die daarbij horen. En zowel de hoge mantra als het laten gaan liggen van de emoties geven ruimte om weer aangeraakt te mogen worden door de opkomende zon van je ziel, die pas zichtbaar is als de emoties zijn gaan liggen. De horizon helder is, de ruimte van het gevoel helder is. En in de kleuren van de liefde de zon gaat schijnen. Diep in je ziel, diep in je hart, diep in jou. En als er ook maar één emotie weer wil opstaan, gebied haar dan niet weer terug, maar zeg, oh, ga maar liggen. Rust maar uit. Als de emoties rusten, kan de ziel gaan schijnen en de liefde zo'n gevoel kenbaar maken. Bij elke mantra opnieuw. Bij elke uitademing opnieuw. Laat je de zon meer gaan schijnen. De liefde meer gaan stralen. Laat de emoties gaan liggen. Is de ruimtelijkheid van liefde en bezieling te zien, te voelen, te ervaren. Bij elke mantra. Steeds als weer de emoties helemaal mogen liggen. Is de doorkijk naar de diepte van de ziel. De ruimte waarin je beleeft. Waar de zon opkomt en gaat schijnen. En de liefde voelbaar is. De ruimte van het bewustzijn en de ruimte van de ziel. Laten je verder gaan naar de derde fase van de meditatie. En je voelt daarvoor je bekken. Je voelt de levendigheid in je bekken. En die levendigheid in het bekken, die laat je als het ware stromend worden. Bij elke uitademing laat je de energie vanaf je hart, vanaf je ziel, de ruimtelijkheid en warmte van dat gebied van de opkomende zon, zakken tot in je bekken en laat je alle levendigheid daar
als een zee of als een meer vloeibaar worden. Zodat die levendigheid kalm wordt, maar nog steeds vol leven is. Als water, als een meer, als een zee. Waar het licht van de liefde bij mag. Waar de warmte bij mag. Bij elke uitademing. En als je vertrouwd bent met de luide being meditatie, bij de elke keer de lage mantra gebruik. Om de warmte en stralendheid van het hartgebied en bezieling te laten indalen in het bekken, waar je alle levendigheid tot water laat worden, zodat het nog vol leven is, maar dat het kan liggen. En dat je in de ruimtelijkheid over die zee of over dat meer kunt voelen. Hoe de opkomende zon of hoe de warmte van de zon, de liefde, mag indalen over het meer, over de zee van je levendigheid. En je van die ruimte mag genieten. Dat alle leven is gaan liggen als water. Nog vol leven is, maar is gaan liggen, zodat er ruimte is. Laat dat meer in je bekken staan, laat die zee in je bekken rusten. En bij elke uitademing laat je het licht van het hart en de bezieling, de zon zakken tot boven de zee van je levendigheid in je bek. Alle leven gaat steeds weer liggen als water. Wat staat in je bekken, gedragen wordt in je schoot. Waar de zon boven schijnt en opkomt, zodat er liefde, warmte en bezieling is die samengaat met het leven, dat in je rust, als water, vol leven. Bij elke uitademing laat je het licht naar het water zakken. Laat je de zon boven het meer komen. Het leven rust in water. Het licht schijnt er overheen. En je voelt de ruimtelijkheid. Zoveel leven en toch zoveel ruimtelijkheid. Je laat het uitwerken op je adem en op je lichaam en op de gedragenheid van het lichaam. Bij elke uitademing een lage mantra. Wordt alle leven water. Komt de zon boven het water op. De zon van liefde en bezieling, die je laat indalen. Boven het water van je levendigheid. Het bewustzijn is ruim, de gedachten liggen. De bezieling is ruim, de zon schijnt, liefde is voelbaar, emoties zijn gaan liggen. De levendigheid is gaan liggen in het water, als water. En de zon heeft mogen indalen tot boven het water, zodat liefde en leven bij elkaar komen. Elk leven gaat steeds weer liggen in het water,
om water te zijn. En laat dan ook jezelf als geheel komen te liggen in het leven waar je mee omhuld bent. Lig, zweef of word gedragen in het grote leven wat je omhult, wat overal en eindeloos om je heen is. Voel de immense ruimte om je heen waar jij als klein mens in vergelijking met die ruimte. Maar als je jezelf voelt, gewoon mens, mag gaan liggen, mag gaan rusten. En als je wil mag je steeds als mantra dat tegen jezelf zeggen. Ga maar liggen in de geborgenheid van het geheel. Lig maar, laat je maar gedragen worden. In de grootsheid, in de ruimtelijkheid van het leven, wat eindeloos en overal om je heen is. Gedragen niet om weg te zakken, maar gedragen om te voelen dat je je gedragen laat worden in zoiets immens groots. En hoe fijn het is om weer gedragen te mogen worden, te mogen liggen. Zwevend of gedragen te liggen. In iets heel groots, in iets heel omvattends, in iets allesomvattends. Gedragen als een baby op de arm van de ouder. Gedragen als het leven in het grote leven waar je deel van uitmaakt. Ga liggen om gedragen te worden, zwevend of op een ondergrond, gedragen. Gaan liggen, zodat de immense ruimte die je omhult ervaarbaar is. Het geheel waar je toe behoort, het geheel wat je omhult. En steeds als er iets zou zijn, waardoor je je niet meer zo gedragen laat worden. Zeg maar als een mantra tegen je, rust maar, ga maar liggen. Laat je maar gedragen worden. Niet dat het moet, maar het mag. Het is een vrijheid. En hoe meer je gedragen laat worden, hoe meer je de immense grootsheid voelt van dat wat je draagt, van dat wat je omhult. En dat heeft een hele diepe invloed op alles wat je bent. Omdat het de waarheid is. De diepste waarheid. Hoe groot alles is wanneer jij je gedragen laat worden. Laat het invloed hebben op je adem en je lichaam en je gedragenheid. En ben even in stilte. Gedragen in die grootsheid die je draagt. Voel de ruimte, voel de vrijheid, de grootsheid, de geborgenheid. En mag steeds weer liggen en gedragen worden. Gedachten gedragen, emoties gedragen, het leven gedragen, jij gedragen, door de ruimtelijkheid van het geheel.
Buig dan langzaam het hoofd wat naar voren en beneden en breng de handen in Namaskar. Met de vingertoppen tegen je mond. Voel even of de nek genoeg vrijheid heeft. De kruin open mocht staan. En energie door je wervelkolom naar beneden mag stromen. Of het midden van de handpalmen in relatie mag staan met de liefde van je ziel en je hart. En of de vingertoppen heel zacht die lippen mogen aanraken om de kwetsbaarheid van het open voelen aan te geven. Voel hoe je de vrijheid hebt gebruikt om dit innerlijke gebied te verkennen via de meditatie. En daarmee een heel andere kwaliteit van leven hebt gevoeld, die altijd aanwezig is. En waar meditatie van zegt, zoek dat nou een paar keer per dag of minimaal 1 keer per dag, maar liefst 2 keer per dag op. Zodat je contact onderhoudt met waar het leven werkelijk over gaat. En misschien ook wel, gezien de andere video, dat je je vrijheid blijft voelen. Met meditatie doe je niet om iets te bereiken, maar om van je vrijheid en van je ware diepgang te genieten. Breng dan het hoofd weer terug omhoog. En open je ogen. En ook al zijn de ogen nu geopend, blijf toch wel voelen dat je met die diepgang verbonden bent. Zodat het niet alleen maar bij gesloten ogen hoort, maar je ook met open ogen gewoon mag voelen dat die diepgang altijd in je aanwezig is, ook toegankelijk is. Ga dan zo meteen anders zitten als je dat wenst. En voel nog even na met geopende ogen, zolang als je dat prettig vindt. Voordat je deze situatie voor jezelf afrondt en met andere dingen bezig gaat. Om Shanti Om.